bovenlijn, goede kruising met veel lengte, voldoende kwaliteit in het beenwerk. Van oor aan het tongetje oor ben je de mooiste hinders van Vierenheim te vinden bij de Hinsterdagen in Semar, die haar een 24-jarige jubileum vierden. Net sinds steende het warme waar een druk bezocht evenement. Het is warm, maar we hadden wel water staan voor verkoeling en voor drinken en weet ik dat voor de hinders. En je kan ook in het kaart komen, hè, onder de biemen en in de karen staan, een beetje ventileren, betekent, de wordt wel oppast. Dags had het wierte waar van de voorgaande weken wel wat voor problemen waren. Om je los te kennen, hè, we hadden een week hebben we mooi pro de water gehad. Dus de bodemgesteldheid weer verschrikkelijke wierd. En nou, daar hebben we alles om die en om dat een beetje klaar te krijgen. Weer. En ja, dat weer wel spannend. Hè. Dan ga ik de nozen net alle jaar dezelfde kant uit. Er ben pessimisten en er ben optimisten. En dan mag je wat tussen trol afjergen. En zo hebben we toch ontnoten is het aardig gelukt. Dus nu en maand stie je in het teken van de Hinstekeuring. We hebben juist de vallen gewoon, al de jeugd. Met inters en twinters en dan komen de traieren, nou ja, die kunnen dan per kaart worden, als ze ster worden, ja of nee. En gewoon een uitnodiging krijgen naar de centrale keuring. Ja, en waar letten je dan correct op? Nou ja, het hinder maar eerst een beetje raaswijzen. Het moet er mooi staan het hinderwijzen en stappen en draven, maar goed wijzen. Hoe ziet de rest van de dag eruit voor Jim zijn? Nou ja, we zijn tolvoeren met de keuringen klaar en dan beginnen de eerste dagen daar met de tuurgerij. En dan geven we tussenkomen met de kampioenschappen, de vallen en de jeugd en de oudere hinders. Vanmiddag hebben we concours met Friese hinders voor de sjezen. Dan hebben we ook nog een hele mooie act, dat is de Friese quadrille. Een hele mooie show met 8 sjezen en 8 dubbelspan Friese hinders. En de meesten in klederdracht op sjezen natuurlijk een heel mooi cultureel gebeuren. Prachtig mooie show. En wat zijn de reacties van de meesten tot nu toe? Alle positief. Natuurlijk, er zijn ook wel eens minder leuke dingen. Want hoeveel hebben we net losluisterd hebben met de trekker om van het terrein naar te komen. Juster en Joert Ekkelwer. Maar wie toch is best en je komt hier jongen alle weer bij. Zo kan het net komen.